Juist, naar boven. Hoeveel bier is er? Quanto cervestin? Waarom zei je geen goedemorgen? Pakiko bombisa bon dia? Waar woont jouw moeder? Unda bon mama tabiva? Hoe lang woont ze daar? Quanto tempo e tabiva einan? Wat doet zij? Kiko e tahasi? Wat deed zij? Kiko e lahasi? Wat was ze aan het doen? Kiko e tabatahasi? Is er een botica naast jouw huis? 10 botica bandibokas? Werkt hij niet bij jouw vader? In tatraha cerca botata? Heeft hij niet bij je vader gewerkt? In traga cerca botata? Was hij niet bij je vader aan het werken? In tatatraga cerca botata? Het bier is onder de tafel. Is er best tabau di mesa? Ga naast hem zitten. Bij Sinta bandije. Kom naast mij zitten. Win Sinta bandimi. Misschien komt hij volgende week. Pode ser etabim otro simang. Misschien is hij vorige week gekomen. Pode ser elabim simang pasa. Terwijl je eet kun je niet praten. Tanteng botacome bon por papia. Terwijl je aan het eten was, kon je niet praten. Tanteng botatacome bon pora papia. Wilde hij geen bier in take cervez? En wil hij geen bier in que cervez? Kon hij vorige week niet komen? In porabin simang pasa? Ik maak het tegenwoordige tijd. Kan hij volgende week komen? E porbin otro simang? Woon jij achter hem of haar? Botabiba traije? Heb je achter hem of haar gewoond? Babiba traije? Is Kranchi aan de overkant of voor het ziekenhuis? Kranchita, Dilanti Hospitaal? Hij zegt steeds of elke keer hetzelfde. De hele tijd hetzelfde. Turbia et abissa mescos. De hele tijd zegt hij hetzelfde. Turora et abissa mescos. Weet jij wie koffie wilde drinken? Bossa ken kera bebe koffie. Wist je wie koffie wil drinken? Botassa ken ke bebe koffie. Wil je me ontmoeten bij de supermarkt? Boketto pami naar supermarkt. Wil je me bij Gerda ontmoeten? Boketto pami circa Gerda. En wilde jij mij ontmoeten in Punda? Bokera topami na Punda? Mijn zoon wilde vanmorgen niet opstaan. Miu homber no kera lanta awe mainta. Gaan ze vanmiddag niet werken? Nan un tabay traga awe tardi? Waren ze vanmiddag niet gaan werken? Nan un tatabay traga awe tardi? Gingen ze vanmiddag niet werken? Nan un bay traga awe tardi? Heb je mijn auto gepakt om naar Mambo te gaan? Bakwe mi auto, pa bij Mambo? Oké.